Voor Bas Dost maakt het nou net meer uit. De deal is net trogien, dus moet er hem Joet gewoon op de training van sportclub Heerenveen melden. Onder grote belangstelling van de passen giet er richting het trainingsveld. En even de zaakwaarnemer van de speler die zo graag naar Ajax woe, hier dat net hoegt. Nevens hem wie Heerenveen te let met de administratieve afwikkeling van de zaak, oors hier het wel roenkaam. Directeur Robert Veenstra van Heerenveen ontkent dit nou ten stelligste, maar zo het zin hoe een orenbron vol bevestigen ha. Hij wil net voor uw camera reageren. Bas Dost bleef dus in alle gevallen on te simmer in het pompenblijde shirt spelen. De speler baalt er vanzelfs behoorlijk van, maar hij hoopt dat de vertrouwensband met trainer Jans weer hersteld worden kan en dat er weer een basisplak veroveren kan. Ja, je hebt een gesprek gehad met Ron Jans. Hoe is dat verlopen? Goed. Wat is de inhoud van het gesprek geweest? De inhoud is geweest dat we het ten eerste hebben gehad over de periode voor de winterstop. En dat we daar een streep onder moeten zetten en dat we nu verder moeten de toekomst in. En dat we er niks aan hebben als wij continu of Ron Jans of ik weer confrontatie met elkaar opzoeken of wat dan ook in de krant over ons geschreven wordt. Vind jij dat je de club Heerenveen misschien wel in de steek gelaten hebt? Ik? Ja. Ik heb de club in de steek gelaten. Ja, heel veel mensen reageren. Nee, vind ik niet. Waarom niet? Waarom wel? De club heeft naar mij toe aangegeven dat ik weg mocht. Daar komt Ajax voorbij en dan heb ik die kans gegeven. En daar sta ik volledig achter. En of mensen zeggen dat ik dan Heerenveen in de steek gelaten heb, daar ben ik het niet mee eens.